Ik ben Jasper Loenen en ik was gevraagd door Setup om mee te doen in het project. Omdat ik met mijn eigen werk ook veel bezig ben met issues rondom privacy, internet, veiligheid. Veel mensen hebben nog steeds het idee dat hun data wordt in de gaten gehouden, maar dat is niet erg, want je hebt niks te verbergen. Dus mijn apparaat speelt daar eigenlijk mee door te zeggen, als je niks verbergen hebt, waarom laat je het dan niet zien? Dus waarom heb je niet een wearable die gewoon goed laat zien wat voor nette burger je bent? De schaduwzijde is natuurlijk dat mensen het ook zien als je geen nette burger bent. Plus dat als je je score niet wil laten zien, ook al ben je misschien een nette burger, mensen automatisch gaan denken dat je iets te verbergen hebt. Want ja, waarom zou je het niet laten zien als het allemaal oké is? In mijn project heb ik dat eigenlijk vertaald naar een vergelijkbaar systeem, maar dan in een huishouden, een Nederlands huishouden. Waarbij niet de overheid je in de gaten houdt, maar de ouders hun kinderen in de gaten kunnen houden. Ze kunnen aan de hand van kleine wearables kunnen ze precies zien welk kind netjes zijn taakjes doet. Doe je de vaatwasser netjes vol, ruim je speelgoed op, dat soort zaken. En dan heb je ook al snel door dat het eigenlijk best vreemd is als het in de gaten wordt gehouden op die manier. Maar de vertaalslag naar een overheid en zijn burgers is eigenlijk heel snel gemaakt. En dan probeer ik op deze manier dat te laten zien. Er wordt data bijgehouden van je. En misschien dat jij dan belangrijk vindt dat je kinderen goed zijn voor andere mensen. En dat je dus extra bonuspunten toekent voor het leuke spelen met broertjes en zusjes. Het uitlaten van de hond dat het belangrijk is, want je moet ook goed zorgen voor andere beesten. Maar misschien dat iemand anders juist wel zegt eigenlijk van ik vind het heel belangrijk dat je precies doet wat ik zeg. En dat je netjes mijn taken overneemt. Dus dat jij inderdaad de afwas doet, dat je zooi opruimt. Je hebt allerlei kleine sensoren die voor het afstand kunnen meten. Dit zijn voor twee kleine Bluetooth units. Voor deze Bluetooth onderdelen kunnen we bijvoorbeeld zien hoe ver ze van elkaar zijn. Dus je zou zoiets kunnen inbouwen in het horloge en bijvoorbeeld in de PlayStation. Zodat je kan zien welk kind met de PlayStation aan het spelen is. Dit is een heel mooi horloge, een smartwatch voor kinderen. Met gezellige geluidjes. Dus even kijken hoe ik dit kan aanpassen. Of bijvoorbeeld zelf iets te maken. Bijvoorbeeld dit is zou een ketting kunnen zijn. En bijvoorbeeld in China daar zijn ze nu al bezig met een systeem waarbij burgers een score krijgen. Op basis van hun gedrag, hun aankopen. En ook dat ze elkaar kunnen beoordelen. Er wordt heel veel bijgehouden wat nu misschien niet belangrijk is. Maar je weet nooit of er over een paar jaar een ander kabinet is. Wat bepaalde zaken wel belangrijk vindt. En opeens met terugwerkende kracht gaat kijken naar wat je eerder hebt gedaan. En daar een waardeoordeel aan gaat hangen. Ja, dat is een soort van parodie op welke kant het op zou kunnen gaan.